knikkende knietjes, een bijzonder ritueel of gewoon 1 keer diep ademhalen en dan het podium op. Hier zie je de verhalen achter de Limburgse muziekscene. Dit is Backstage. Als ik moet optreden, zeg maar de minuut van tevoren, dan ligt het een beetje aan de boeking of ik zenuwachtig ben of niet. Je merkt soms een soort van gezonde spanning in de zaal. En dan moet je wat mee, want dan heeft de DJ van tevoren zijn werk goed gedaan en jij moet dat voortzetten. Dus dat is soms wel spannend, maar dat glijdt dan ook wel meestal makkelijk van me af. Ik vind het soms moeilijker als ik in een zaal sta en ik voel de zaal nog niet helemaal. Want dan begin je eigenlijk met 1-0 achter, zeg maar, voor je gevoel. En ook dat moet je van je afschudden, want anders laat je dat je set beïnvloeden. Dit is Nothing But Funk uit Valkenburg. En ik heb zojuist mijn album The Fever Project uitgebracht. Eerste album? Mijn allereerste album, ja. Dus daar ben ik wel trots op. Dankjewel, dankjewel. Hij begon al heel jong met muziek maken. Ik ben vooral opgegroeid met muziek van mijn vader, wat toch wat meer in die klassieke kant zit, maar ook Andrea Bocelli, Frank Sinatra en zo. Dus dat is vaak het eerste wat me te binnen schiet. Frank Sinatra heb ik er dan ook nog wel van overgenomen, dat vind ik wel heel tof. Maar ja, ik heb eigenlijk altijd interesse gehad in dance, vanaf dat ik een radio had. En eerst was het allemaal wat meer platter en wat meer feest en uiteindelijk ga je wat verder de diepte opzoeken en zo ben ik ook disco tegengekomen. De naam Nothing But Funk heeft hij al zo lang dat hij zelf eigenlijk helemaal niet meer weet waar hij vandaan komt. Dat heb ik eigenlijk ook al sinds mijn 14e, 15e, 16e zoiets. En ik weet eigenlijk niet zo goed waarom ik er toen voor gekozen heb, maar ik denk ik heb wel altijd aan die kant gezeten. Een echte Nothing But Funk track, er zit in ieder geval altijd invloeden in van disco, funk en een beetje pop. Wanneer een track af is, als je niks meer kunt toevoegen, zeg ik altijd. Dus dat voel je en als het niet is, dan is het niet goed genoeg of nog niet af genoeg. Gelukkig hoeft hij niet in zijn eentje te bepalen of iets nou een goed liedje is of niet. Ik moet zeggen dat mijn vriendin ook wel een goed klankbord is, want als hij het geen leuk liedje vindt, dan meestal is het dan ook geen leuk liedje, dus dan wordt het ook niet uitgebracht. Dat is heel eerlijk, hè? Ja, precies. Ik krijg de laatste tijd vaker de vraag of ik zou kiezen tussen produceren en draaien. Ik heb er dus ook vaker over nagedacht, maar ik zou het echt niet weten. Ik hou heel erg van de energie die ik op het podium heb. En op het podium kan ik als DJ gelukkig ook muziek van anderen draaien. Dus ik kan kiezen wat het beste werkt op dit moment. En dat vind ik ook echt niet erg, dat vind ik juist heel leuk. Aan de andere kant is dit muziek maken ook wel echt een uitlaatklep geworden. Een manier van afschakelen die ik daarvoor dat ik dit kon niet kende. Dus ik zou ze allebei niet willen missen. Van als DJ alleen maar platen van anderen draaien naar nu ook opeens eigen tracks erin kunnen mixen, dat is soms toch best wel spannend. Ik heb jarenlang muziek van anderen gedraaid en het is, op een of andere manier voelt dat veiliger dan je eigen muziek, misschien ook wat minder confronterend. Het hoort erbij, dus ik ga het zeker doen, zeker meer doen ook. Ben je dan de zaal in het kijken? Zo van... Ja, natuurlijk. Ik kijk altijd de zaal en hoe iets aanslaat. En ik denk dat daarom misschien ook echt confronterend is. Want als ik dan, en je kan altijd wel eens een verkeerde plaat draaien, maar als het je eigen plaat is, dan is het toch moeilijker om het de volgende keer nog een keer te draaien. En dit kun je de komende tijd nog van hem verwachten? De volgende droom is, denk ik, weer een nieuw album. Maar ik weet nog niet hoe. Ik wil een heel duidelijk een soort van concept voor ogen hebben. Dat had ik bij dit album ook wel. En ik wil ook mijn sound verder ontwikkelen. Hoe ik dat nog ga doen, dat weet ik nog even niet. Het is nu denk ik een week of 3 uit, dus ik heb nog wel eventjes. Ik wil hier wel een paar maandjes over doen.